Een krachtig lage drukgebied over de westelijke Middellandse Zee veroorzaakt zwaar onweer van de Balearen naar Frankrijk. Op de grens van Spanje en Frankrijk was het onweer zeer heftig afgelopen nacht en woensdagochtend. Het onweerscomplex trok urenlang over de regio. Door de hevige regenval viel er per uur tot 80 mm regen. Lokaal was er een regensom van meer dan 200 mm in minder dan 24 uur tijd. Ook de Balearen, zoals Ibiza en Mallorca, werden door het noodweer getroffen. Op de weerradar ziet men de talrijke onweersbuien over de westelijke Middellandse Zee. Tijdens het onweer was er ook storm met hoge golven, zoals hier langs de kust van Zuid-Frankrijk. De volgende dagen kalmeert de weersituatie hier weer, maar wordt het in het noorden van Italië vervolgens onbestendig. Alle info daarover vind je natuurlijk per weer en radar.